Oké, mijn lekkere appelflapjes. Het is tijd voor Papi Lingoles met Papi Derl. En stel je voor, je wordt een keertje uitgenodigd om te gaan eten bij een Antilliaanse gezinnetje. Als dat gebeurt, moet je dit kunnen zeggen. Laten we beginnen. E comida tahole hopi bom. Het eten ruikt heel goed. Je weet, Antilliaanse eten, Antilliaanse keuken, sowieso lekker dingen. Het is lekker eten. Dus als je binnenkomt en je ruikt dat, mag je gewoon rustig zeggen. E comida tahole hopi bom. En volgende. Mi porjuda din cucina. Kan ik helpen in de keuken? Er is altijd genoeg te doen. Wees niet verlegen, wees niet bang. Geen prinsesjesgedrag, oké? Ik ga gewoon helpen. Iedereen mag een handje helpen, dus dan ga je vragen. Mi porjuda din cucina. Volgende. Makeda rondo. Ik ben tonnetje rond gebleven. Ik zit zo vol dat ik rond ben. Ik moet naar huis gaan rollen. Makeda rondo. Wij doen niet aan die kleine porties. Iedereen moet genoeg eten en goed eten. Dus waarschijnlijk moet je even melden. Makeda rondo. En als laatste, dankie paturkos. Dank je wel voor alles. Dank je voor de gezelligheid. Dank je voor lekker eten. Dank je voor de moeite. Dank je voor de sfeer. Dank je voor alles. Dus dankie paturkos. Dus als je een keertje hebt gebaft dat je bij Antillianen mag gaan eten, kan je deze gebruiken.